Hey, het is ik. Vandaag ga ik een video maken over iets waarover ik eigenlijk geen video ging maken. Ik weet dat dat echt absurd klinkt. Jullie vroegen mij echt vaak dezelfde vraag. Vooral op Snapchat, gewoon elke foto waar dat het zichtbaar was. Vroegen jullie het overal. Bo, wat wil jouw tattoo zeggen? Sommigen vroegen zelfs wat dat is. Om te beginnen, het gaat dus over deze tattoo. Goed, om te beginnen, wat is het? Het is dus het geboortejaar van mijn papa in Romeinse cijfers. Dat is dus 1969. Het is dus niet een drukfout, bijvoorbeeld, dat ik mijn geboortejaar 1996 omgewisseld heb. Dat zou trouwens niet kunnen, want het zou er heel anders uitzien in Romeinse cijfers. Vandaag ga ik jullie dus het verhaal achter mijn tattoo vertellen. Het zit er eigenlijk een groot stuk van mijn leven achter. Het is niet zomaar iets dat ik zeg van, ik ga een tattoo laten zetten. Nee. Toen dat ik in het 6e leerjaar zat, op een morgen, mijn papa voerde mij naar school en alles was normaal. Hij had thuis het licht laten branden, want van beroep was hij bouwvakker, hij zette huizen. En hij ging die dag thuis aan ons huis werken. En dus hij had het licht laten branden, hij zegt van ja, ik ga je naar school voeren. En ik ga het licht laten branden, ik ga direct weer naar huis. Dus hij voerde mij naar school, in een auto zaten wij echt onnozel te doen. Ik weet niet wat, elkaar uitschelden, elkaar uitlachen, samen liedjes zingen en zo gewoon. Wat dat vader en dochter beste vrienden in de auto doen. En dan had hij mij op school afgelost. En ik had zo echt op onze typische manier afscheid genomen. Echt op zo'n domme manier van ja, ga maar weg en zo. Geen knuffel gegeven, niet gezegd dat ik hem graag zag. Maar ik weet dat hij dat weet. Dat hij dat wist dat ik hem graag zag. Je weet dat. En ja, dat was school. En ik zat in de opvang, ik ging naar de les. En heel de voormiddag deed mijn leerkracht een beetje raar. En op een bepaald moment vroeg hij aan mij om naar buiten te komen. En hij vroeg waar aan mijn mama werkte. Ik, niks raars denken, dus ik zei waar aan mijn moeder werkt. En ja, de dag gaat door, het is middag. En dat was het speeltijd. Dus ik op de speeltijd onnozel doen tegen iedereen, dom doen, van hier naar daar lopen. En ineens komen er 2 leerkrachten op mij afgestapt. En zoals dat jullie weten heb ik dus diabetes. Dus ze vroegen aan mij van ja, Bo, pakt al uw spuiten, uw piekuur, alles dat je nodig hebt voor je diabetes, pakt alles mee. En kom mee met ons. En ik dacht van oké, jaarlijks gebeurt dat wel dat er een dokter van het ziekenhuis van Gent komt om zo een toelichting te geven op school over mijn diabetes. Dus ik dacht oké, ça va, ik ga mee. Ik mijn spuit mee pakken, gezellig meegaan. En ik kom toe in de leraarskamer. Daar zit er een politieman, mensen van het CLB, de directeur en een paar leerkrachten. Ik dacht, oké, het is misschien een beetje meer uitleg dat ik moet geven over mijn diabetes of er is iets gebeurd of zo. Daar rond, maar niks ergs. En ze vroeg mij om te gaan zitten. En de politieman vroeg mij, Bo, zijn jij bang van mij? Ik dacht, waarom zou ik bang zijn van u? Dus ik, ja, nee. Tuurlijk niet, waarom zou ik bang zijn van u? En dan vroegen ze aan mij, uw papa, toen dat hij u naar school deed vanmorgen, deed hij een beetje raar. Maar ja, nee, was hij hem zo onnozel aan het doen, like anders? Waarom zou hij raar doen? Bo, was uw papa gelukkig? Natuurlijk, hij was doodgelukkig. Hij had een vrouw die hem doodgraag zag. Hij had mij. We waren zo gelukkig, ik weet niet wat. Er zou niks kunnen schelen en hij was altijd zo vrolijk. En voordat hij nog een vraag stelde, komt hij gewoon kort af met ja, Bo, toen dat je papa je vanmorgen naar school deed, heeft hij onderweg een ongeval tegengekomen met zijn auto. Hij is tegen de oplegger van een camion gereden en hij had daar heel zware verwonding door. En aan die zware verwonding is hij overleden. Ik vatte dat niet. Dat is niet waar. Is er nog. Het is een test voor te zien hoe dat ik reageer daarop. Je vraagt dat aan al de kinderen, voor te kijken hoe dat ze reageren. Waarom zou hij dood zijn? Dat kan toch niet? Mijn papa kan niet doodgaan, het is mijn papa. Bo, het spijt me, maar het is waar. En ik heb zeker 7 keer gevraagd of zo. Ik geloof dit echt niet. En dan haalden ze mijn neef erbij. Wiens lievelingsnonkel dat was. Mijn papa was zijn lievelingsnonkel. En ja, ze vertelden het hem. Die jong, die stortte. Ik heb echt voor het eerst in mijn leven iemand echt zien instorten. Dat was in 3 seconden zo van een neutrale emotie echt naar ik weet niet, radeloosheid. En zat zo... Oh. En toen begon ik ook echt te wenen. Niet uit besef dat mijn vader gestorven was, maar gewoon uit medelijden met hem eigenlijk.
En ik geloofde het trouwens nog altijd niet. Dan voerde de politie ons naar het huis van mijn oma, waar heel de familie ondertussen was samengekomen. Heel dat huis stond vol met familie. En in die familie, ik zag direct mijn moeder staan. En ik zag echt hoe dat ze eruit zag, hoe dat ze aan het wenen was. En toen besefte ik van, het is waar. Ik was hem kwijt. Het licht thuis was nog altijd aan brand totdat ik thuis kwam. Ik heb dat verwerkt in al die jaren. Nu kan ik daar echt makkelijk over spreken. Het is niet dat dat mij niks kan schelen. Het kan mij heel veel schelen. Ik denk elke dag aan hem, geloof mij. Maar ik kan er gewoon makkelijk over praten. Omdat ik heb dat een plaats kunnen geven. De jaren toen, ja, ze gingen voorbij. En toen ik in het derde middelbaar zat, wist ik iets. Ik wil dat een effectieve plaats geven. Een echte plaats, letterlijk. Ik hield van tattoos. Toen nog niet echt, maar ik vond dat super mooi. En ik wist van, als ik een tattoo laat zetten, het is sowieso dat. Meer tattoos moet niet hebben, dat is het enige dat ik wil. Na een jaar of zo, of nog iets later, begon ik daar zo lichtjes over te praten bij mijn mama. Want ik weet, mijn moeder haat tattoos. Zij haat tattoos uit de grond van haar hart. Ze zei het zelf, als je ooit een laat zetten, allee, ik wil niet meer met je spreken, je moet niet meer binnenkomen, ken je het? Zo van die dingen dat mama's zeggen als ze zoiets niet willen of zo. Maar ze menen dat natuurlijk niet. En dus ik dacht van, oké, die tattoo mag het vergeten. Nog een paar jaar verder, ik zat toen in het eerste jaar hogeschool. En ik was jarig, bijna. En ineens mijn mama komt naar mij en zegt van, kijk, Bo, ik heb erover nagedacht. En omdat je 18 jaar wordt, wil ik u een cadeau geven. Je mag je tattoo zetten en ik betaal hem. Voor mij, dat maakte niet uit dat zij aan betaalde. Gewoon haar toestemming was, ik zweer het mooiste, maar echt het mooiste cadeau dat ik ooit heb gekregen. Echt waar, ik kon me geen mooier cadeau voorstellen. Ik ben daar zo dankbaar voor, echt waar. Nu nog altijd. Iets later mocht ik hem zetten. Mijn tattoo. Die tattoo heeft zoveel meer betekenissen dan het geboortejaar van mijn papa alleen. Om maar een paar op te noemen. Het was het cadeau van mijn 18e verjaardag. En uw 18e verjaardag is toch wel een van uw speciaalste verjaardagen, denk ik, dat er is. En het is ook een verjaardagscadeau dat echt uit het diepste van mijn moeder haar hart komt. Wetende dat ze het er emotioneel zo moeilijk mee gehad heeft. Voor dat eigenlijk te kunnen geven. Ik kan haar daar nog altijd niet genoeg voor bedanken. En ik weet dat ze nu zeker ook die video bekeken heeft. Want mijn mama is mijn grootste fan. Echt. Dank u mama dat je mij zo steunt met alles. Ik weet dat je nu ook aan het kijken bent. Ik hoop dat ik je nu niet laat wenen. Oké, maar kijk, ik vind het leuk dat ik dat verhaal nu ook met jullie heb kunnen meedelen. Aangezien dat er zoveel vragen achter was. Als er nog dingen zijn die jullie willen weten, mag je het zeker ook vragen. Misschien maak ik er ook een video over. Ik vind dat leuk om feedback te krijgen van jullie. Als je meer van mij wil weten, misschien in het vervolg of zo. Of kijk, als je vraag misschien nooit beantwoord wordt. Kun je natuurlijk ook abonneren. Je kunt natuurlijk ook liken. De links staan hieronder. Je weet wat je moet doen. En totdat ik er weer zie. Yo!